Goedemiddag iedereen en welkom bij een nieuwe video van Cars and People. Goedemiddag. Goedemiddag, wij gaan vandaag bij iemand langs in Lelystad voor ons nieuwe programma genaamd Behind the Cars. En dat houdt dus eigenlijk in waarom deze auto en wie is de persoon achter de auto. Dus waarom heeft hij voor deze auto gekozen? Is het alleen deze auto of heeft hij meerdere auto's? Wanneer is zijn passie begonnen? En daar gaan we vandaag langs in Lelystad. Hele mooie auto en daar zullen jullie veel van meekijken zometeen. Zeker weten, want dat zie je vaak online. Hè? Je ziet vaak alleen de auto, maar wij vinden het ook gewoon heel belangrijk van wie is de persoon nou achter de auto. Ja. En Mina heeft al een auto klaargemaakt. We gaan vandaag Met de mooie Wolfsburg Edition Golf V1. Yes. Lekker cabrio weer. Cabrio, mooi weer inderdaad. Zit hier vandaag ook weer gezellig mee. Onze gear mee. Onze gear inderdaad, ja. Gear, drone mee, alles mee. We gaan wat mooie shots mee maken vandaag. En dan zien we jullie als we daar zijn. En we zijn onderweg naar Lelystad. Hebben we er zin in, Stitch? Hoi. Hebben we er zin in? Mooi weer, zonnetje op het hoofd. Heerlijk weer. Dakje open. Ja, lekker hoor, lekker. Gaan we vaker doen met deze auto. We zijn bij Jorik in Lelystad en we gaan deze mooie Alfa Romeo uit 1971 filmen. Alfa Romeo 2000. We gaan Jorik wat vragen stellen, we laten jullie wat shots zien van het interieur, buitenkant, we gaan mooie droombeelden laten zien en dan gaat Jorik jullie zijn verhaal meegeven van de auto. Zeker, superleuk dat we bij jou mogen zijn vandaag, Jorik, dat je hier mee wil werken. Ja. En echt een hele mooie klassieker heb je. Ja. Daar gaan we zeker wat meer over laten zien aan de kijkers. Nou, dankjewel Jorik. We zitten in de mooie Alfa Romeo uit 1971. En ik denk dat jij er veel meer over kan vertellen natuurlijk. Dus ik zal je als eerste vraag stellen, waar en wanneer is jouw passie ontstaan voor klassieke auto's? Die is eigenlijk ontstaan met het overlijden van mijn vader. Oké. Deze auto was van hem. Oké. En ik heb hem overgenomen na zijn overlijden. Ja. Met hem afgesproken dat hij niet uit de familie zou gaan, om het zo maar te zeggen. Ja. Dus daarna is hij op mijn naam gekomen. Ja. En ik rijd die nog steeds in. Dat is heel mooi, dat is heel mooi. Ja. Is dat heel lang geleden? Dat is nu ruim bijna 4 jaar geleden. 4 jaar geleden, Ja, oké. bijna 4 jaar geleden. Ja, super mooi inderdaad. En ook zeker aan te raden om hem nooit eigenlijk weg te doen, altijd in de familie te houden. En dat brengt toch al die herinneringen weer terug naar boven. Ja, klopt. Ja, het is ook via hem wel dat de passie voor Alfa Romeo is ontstaan, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Ik ken niet anders dan dat mijn vader in Alfa heeft gereden. Nee. Van de sprints tot aan 33, 145, 147 en als laatste nog de Mito en Giulietta. Ja. En dit was voor de leuk erbij. Ja. En eerst een Spider. En daar voelde mijn stiefmoeder zich niet helemaal veilig in. Dus werd het deze, omdat hij ook een dak had, iets hoger op de wielen staat. Ja. Maar voor mijn vader wel weer leuk. 2 liter, dus dat had wel een beetje vermogen in. inderdaad. Ja. En toch nog een Alfa. En toch nog een Alfa. Dus altijd al de Alfa's gehad. Dus van kleins af aan, toen je echt heel jong was al, reed je al mee met je pa in de Alfa Romeo's. Super leuk hoor, dat zijn echt mooie herinneringen. En heb je daar ook foto's van alle andere auto's eventueel die je vader heeft gereden? Ik denk wel dat ik nog wel wat foto's heb inderdaad. Ja, dat is wel mooi dat we die nu ook tussendoor wat kunnen laten zien in de beelden. Dat is wel heel mooi om ook mee te nemen. Oké, dus je hebt hem nu dan ongeveer 3-4 jaartjes natuurlijk dat jij er gewoon echt in rijdt en rijdt echt dagelijks in? Nee, ik rijd niet dagelijks in. Nee. Nu met de zomer wel, en dat komt omdat we eigenlijk 1 dagelijkse auto hebben. Precies. En af en toe moet mijn vrouw die dan een keer meenemen en dan pak ik deze gewoon. Maar het is niet voor dagelijks, nee, het is puur voor de fun. En als het zo is als nu,
heerlijk zonnetje. Heerlijk inderdaad. En we zijn er vrij, dan een stukje toeren. Ja, een stukje tour inderdaad, dat is prachtig. En wat voor reacties krijg je zo wel van mensen als je ermee rijdt? Wat ziet er nog goed uit? Ja, dat is het eerste. Alfa staat helaas bekend om roest. Ja. Dat heeft deze niet. Nee. Helemaal niet eigenlijk. En altijd leuke reacties. Ja. Het is altijd, wat ziet er nog goed uit? Hoe oud is hij al? Glimlachjes, duimpjes omhoog inderdaad. Ja, klopt. En wil je ook altijd Alfa blijven rijden als in klassieke auto's? Of denk je er ook van, ik zal misschien een keer een andere oude autootje rijden in de toekomst? We hebben er nog eentje bij, een Fiatje 500. Die is een jaartje jonger dan deze. Ja. Maar die moet nog wel wat opgeknapt worden. Ja, precies. Er moet nog wat werk aan gedaan worden. Maar dat is wel leuk om te doen. Ja. Fiat 500 is natuurlijk super simpel. Dus ook als je er geen verstand van hebt, qua technisch inzicht zoals ik. Ja. Maar je vindt het wel leuk, kan je daar zeker mee beginnen. Ja, zeker weten. En het is ook gewoon leuk omdat je als je dan bezig bent met de auto, de meeste dingetjes weet je wel. En anders kan je natuurlijk online al super veel terugvinden over hoe eventueel dingen moeten. Ja. Oké, nou dan kan je ons even lekker de auto laten zien van buiten. Kan je er iets meer over vertellen? Heb je misschien nog dingen eraan veranderd? Of je vader heeft hier er dingen aan veranderd? Het is eigenlijk alles origineel, qua het interieur ook natuurlijk. Die ziet er echt heel prachtig uit. Ja, nou dat is niet origineel. Oké. Hij is gerestaureerd in Italië al. Dus de kleding is niet origineel. Nee. De kleur wel. Ja. Dat is de oorspronkelijke kleur die erop zit. Hij is niet van kleur veranderd. Oké. Verder is het wel origineel, maar de kleding binnen is het niet. Nee. Oorspronkelijk zit er ook geen radio in, is het gewoon dicht. Okay. Er zat een 80er jaren radio in en ik heb hem iets gemoderniseerd. Ja. Dat je gewoon toch een klassieke look hebt, maar wel Bluetooth. Dat is heel gaaf inderdaad. Als we dan rijden, dan zet ik ook een Spotify playlist aan met klassieke muziek. Ja, dat is niet klassiek, maar gewoon als in oude muziek, jaren 70. Dat is een hele mooie toevoeging, want als je dat niet had gezegd, had ik niet geweten dat het toch een radio is die Bluetooth en toch die nieuwere functies heeft. Want het ziet er echt mooi klassieke radio uit. En het interieur, dat het gewoon dezelfde kleur is natuurlijk en dat het gerestaureerd is. Ja, waarschijnlijk zag het die hiervoor er natuurlijk heel slecht uit. Daar ga ik wel vanuit, ik heb het nooit gezien. Nee. Hemel ziet er ook gewoon nog heel netjes uit. Ja, ik vind bij Alfa Romeo's vind ik het interieur altijd zoveel wat meer detailer, wat meer werk ingestopt, wat meer liefde. Als je dan vergelijkt, want we hebben dan een Opel Kadetje en een Taunus en we hadden het er net over. Ik zeg, het is ook een beetje hetzelfde bouwjaar, 67, 69, verschilt niet zo heel veel. En als je dan naar het interieur kijkt, het is mooi, heel mooi. Maar dit is weer zoveel mooier, wat meer klassiek gewoon. Ook die kleine toevoegingjes, het logo hier zo. Het hout natuurlijk, dat maakt het gewoon, dat springt er gewoon uit. Het is Italiaans. Ja, inderdaad, Italiaans. Ja, super mooi. Prachtig. We gaan even buiten een kijkje nemen. Want het lak is natuurlijk ook. Is dit overgespoten of? Hij is wel een keer overgespoten. Oké. Dat zie je hier ook nog wel. Ja. Toen mijn vader hem net kreeg, zaten er aan mijn hoofd hier op het voorscherm wat plekjes. Oké. Zei ik, die moet even overgespoten worden, anders dan gaat het doortrekken en dat is niet mooi. Ja. En toen is het voorscherm overgespoten en toen kwam je erachter dat de kleur die erop zat afweek van de rest van de auto. Oké. En waarschijnlijk is het gewoon zo dat in Italië is hij ook al een keer overgespoten, maar daar was net de mengmachine anders, waardoor de kleurcode hetzelfde was, maar de uitvoering uiteindelijk niet. Ja. Dus dan is hij helemaal overgespoten. Oké. De code was gemeten, hij was gecheckt bij FCA toen natuurlijk nog. Ja. Dat is de juiste kleurcode en toch week het af. Ja, alsnog een hele mooie kleur inderdaad. En wat je net ook aangaf, heel uniek. Je ziet vaak zwart natuurlijk, dat komt het meeste voor. Rood dan af en toe, maar echt zo'n beetje, een beetje bruin. Goudachtig. Goudachtig inderdaad. Dat geeft het echt een look. Ja. Nou, ik weet toevallig dat er in Lelystad nog één is met dezelfde kleur. Maar ik ben bij Alfa Club dagen geweest, wat je veel ziet is het rood zie je nog wel en donkerblauw. Donkerblauw komt hij vaak. Zilvergrijs ook nog wel. Nou,
Zou je de motor kunnen laten zien? Mooie 2 liter. Heel schoon uit. Ja, net gereviseerd ook. Ja. Hij liep niet goed. Hij liep op 3,5 cilinder. Of 3 of 2,5. Ja. Waar hij maar een beetje zin in had. En nou, niet goed. Op een gegeven moment ging hij lekken, olie lekken, koppakkingen hij is gereviseerd. Ja. En toen moest ook nog de carburateurs gereviseerd worden. Dus die zijn eigenlijk na het vorige seizoen, dus de winter van 2020-2021 is de blok gereviseerd en de carburateurs zijn ook licht gereviseerd. Ja. Maar blijkbaar heeft hij ooit op gas gelopen. En dat heeft er ook voor gezorgd dat hij daarna, nadat het gas af is gehaald, niet goed is gaan lopen. En, de klep inderdaad. Ja, inderdaad. Ja, dan hoort het er inderdaad bij dat je weer compleet reviseert. Oké, nee, super mooi inderdaad. Het ziet er heel mooi uit, heel schoon ook de motorruimte. Ja. 2 litertje. 2 liter, dubbele nokkenas. Ja. Ik kwam er natuurlijk ook vanaf 71, want daarvoor zat er een 1.8 in de 2000'tjes. Die noemden ze ook voorheen de 1750. Ja, hiervoor, voor mij inderdaad 71 of 1970 had je Berliners met 1750. Dus inderdaad 1.75, 1.8 liter. Ja. In principe precies hetzelfde blok. Alleen de cilinderinhoud is anders. Ja. Maar dit blok, Alfa Noord blok, is heel lang gebruikt. Ja. Hij ligt hier dus in, echt een 2 liter. Maar wat ik zei, mijn vader had dus ook een Spider, die was uit 89. Ja. Die had hetzelfde blok. Dus, exact hetzelfde blok, ja. Eigenlijk exact hetzelfde blok. Ja. Ziet er echt leuk uit. Een Trauer blok ook. Behoorlijk wat vermogen ook denk ik, want het is een vrij licht autootje ook natuurlijk hè. Verhoudingswijs is deze nog redelijk zwaar inderdaad, maar hij heeft best wel wat vermogen als je nagaat. Hij is 50 jaar oud en volgens mij op papier, als je de RDW-gegevens nakijkt, staat iets van 107 pk erop, maar hij laat hij nu nog 100 van over zijn. Ja, precies. Maar dat is genoeg. En daar kan je nog mee spelen. Ja. Afstellen van de carburateurs, kleppen, afstand. Ja. Kan je er meer vermogen uithalen. Ja. Nou, uiteindelijk is het rijden in deze auto natuurlijk ook gewoon om lekker te toeren en te genieten, niet om snelheid te maken. Nee, klopt. Ja, ik ken de Lorto, een dubbele carburateur. Ja, dubbele carburateur. Ja. Ja, heel mooi. Het ziet er heel schoon uit. Ja. Zoals je ook zei, weet je, Alfa roest veel, maar tot nu toe heb ik nergens nog echt roest gezien. Hij ziet er overal nog lekker hard uit. Kijk, alleen als je naar de details kijkt, in elk stukje laten ze de logo terugkomen hier. Dat vind ik echt prachtig. In de spiegel. Het zijn ook originele wielen, toch? Ja, dit zijn de originele wielen. Ja. En dat vind ik ook wel zo mooi eigenlijk. Ja, ze zien er gewoon heel mooi uit. Eigenlijk die rondjes komen altijd terug bij Alfa. Ja. Ook de Giulietta, daar zitten ook eigenlijk velgen op met hele grote ronde tegenwoordig. Ja. Lichtmetalen velgen. Ja. Maar ja, dat komt eigenlijk altijd weer terug. Ja, komt altijd weer terug inderdaad. Ja. En de kofferbakruimte, is het groot? Maar ja, flinke ruimte ook hoor. Flinke ruimte. Als mafiosa wel ja, wij rekenen ook altijd in lichaam inderdaad. Hè? We zullen een beetje 2,5 lichaam zeggen qua ruimte. We zijn van de Sopranos en Godfathers, dus ja, er passen wel drie lijken. Ja, het is gewoon echt een hele mooie gezinswagen. Ja. Klopt, het is inderdaad een gezinsauto, maar wel lekker sportief. Wel lekker sportief, ja, dat merkten we net al dat we achter je reden. Ja. Leuk hoor.
Zo, we hebben weer een mooie dag gehad. We hebben heel veel informatie over de mooie auto gehad van Jorik. We willen Jorik ook bedanken voor vandaag. Dankjewel Jorik. Ja, Veel over de auto geleerd, over de historie van de auto. Dat het natuurlijk van je vader is geweest en nu bij jou en de familie en altijd zal blijven. Dus dankjewel. Ja, Yes. graag gedaan. Jullie ook bedankt voor het kijken en er gaan zeker nog meer van dit soort video's volgen. Ja, dus like, subscribe, deel, volg onze channel en tot snel. Tot de volgende video. Yes.